Wij zijn van voetdruk Old School Pizza en wij bieden de traditionele Napolitaanse pizza aan. We hadden 3 soorten van. En die pizza's die kun je heel snel bakken, omdat het een oven is die rond de 350 tot 400 graden is. Dus daardoor kunnen we dat echt makkelijk voor iedereen maatje. En omdat het verstien is, in de onderkant ook die temperatuur. 3 minuten, dan kinderen het eigenlijk wel doen. Dan is er wel kleren in principe. Old School Pizza is vooral dat wat wij nastreven, het traditionele pizza. Dus het eenvoudige en dat door we toch weinig ingrediënten te broeken. En het deeg we het maken met Italiaanse mol. En dan belezen we het met een paar basisingrediënten en dan gaat het in de oven. En de oven die wordt op hout opstookt, dus dan proost ik echt die traditionele smaak. En dat is een beetje de basis, zeg maar, is wat het old school maakt. Daarmee is uw standplaats in Oud-Waard bij de oude squallen. Dus die combinatie had u bij deze naam gebracht. Ik ben meester in koffie. Dat is een titel die heb ik gehaald in Italië op de Koffieuniversiteit in Trieste. Het is natuurlijk niet een gigantische studie zoals je zou verwachten van een universitaire opleiding. Maar het is gewoon een meerdaagse studie die je daar gevolgd hebt. En daar passeert dus alles de revue. Van het boontje wat geplant wordt op de plantage tot het kopje koffie wat uitgeserveerd wordt. Alles wat daartussen zit, ja, dat moet je leren. Daar heb ik meegedaan ook met de eerste koffieconventie die ze daar gehouden hebben. En dan ben ik toen tweede van de wereld geworden. Ik heb zo net uw koffie geproefd. Het gaat een klein beetje de espresso kant op. Ja, dat klopt. Dat heeft dus te maken met iets donkere branding als dat je gewend bent. En in Italië kennen ze eigenlijk maar 1 koffie en dat is een espresso. En die gaan ze dan aanlengen met water om een café americano te kunnen maken. Nou, ik schenk alle soorten koffie, dus een cappuccino, espresso, gewone koffie, een latte of koffie verkeerd. Dus eigenlijk alle koffievariaties die je kan bedenken. En koffie met een smaakje of met karamel of met vanille of chocola. Het enige verschil in koffie drinken, en dat merk je eigenlijk overal, is de wat oudere mensen die drinken gewoon een normale kop koffie. En de jeugd die willen wat met melk. Ik zie daarop staan van Mocarabia. Waar komen de koffiebonen precies vandaan? Nou, Mocarabia is de branderij in Italië. En Mocarabia bestaat sinds 1951. Bonen komen eigenlijk van over de hele wereld en worden eigenlijk gemixt, geblend om een mooie koffie te kunnen maken. Wij bieden hier het traditioneel broodje pulled pork aan. Wij bieden hier een rikke runderburger aan en gerookte kipspiezen. Wij werken met een smoker. We houden vuur achter in de oven. De warmte zit altijd achter in de wagen en wij sturen de warmte met de reek terug de buis heen. Nou, op dat moment kunnen we heel traag koken en we horen ongeveer de temperatuur op een 110 graden. Daarmee rikje we het. Op het moment dat het vlees klaar is, dan brengen we het naar de houtskoolta. Dan lakken we het touw en dan krijg je smaak en die haast nog nooit jaren. Varkensvlees bieden we aan, wij bieden rundvlees bieden we aan van Black Angus en wij bieden het kippenvlees aan, kippendijenvlees. Alleen we houden altijd wel rekening mee dat het op een normale manier met de beesten omgaan wordt. Ik had er een vleesleverancier voor, dus het dierenwelzijn dat vinden we hartstikke belangrijk. Dus we houden altijd wat meer geld uit aan het vlees, maar dat we wel zeker weten dat het goed met de beesten omgaan bent.